Ik ben Roland, ik heb twee zonen en ik ben kunstenaar, beeldend kunstenaar. Ik maak ruimtelijk werk, dat eigenlijk altijd gerelateerd is aan dagdagelijkse voorwerpen, die ik uit zijn context trek of waar ik iets mee doe, waar een humoristische saus over hangt. Ik heb ook nog één dag les in de week, omdat ik dat heel graag doe, lesgeven, aan jonge mensen iets willen meegeven. Maar in de eerste plaats ben ik kunstenaar. Mensen zien voor wie dat ze zijn. Ik vind dat heel belangrijk. Zien mensen appreciëren voor wie dat ze zijn. Hoe dat ze zijn. Ook al zijn ze anders dan u, op een of andere manier. Ik vind dat heel, ja, dat is voor mij toch wel een hele juiste. Het is niet omdat iemand die gekend, een kennis, een totaal andere gedachtegoed heeft dan u, dat je die moet laten links liggen. Want dat is maar een heel klein stukje, dat is maar een heel klein aspect van iemand. Maar andere aspecten kunnen even goed, heel goed zijn. Hè. Ik ben zelf een open boek en ik smijt mij. Ik smijt mij, wat dat wel maakt dat je een paar keer je wakkers tegen de muur loopt natuurlijk af en toe. Ik krijg soms een beeld opgedrongen van andere mensen. Die zijn zo, die niet zo, of zij zijn zo. En dan ja, neem ik dat dan ook wel aan, want die zeggen mij dan, die persoon is zo of is zo, laat iemand wat doen. Of dat is die is anders. En dan blijkt dat uiteindelijk niet te zijn. Of ook in de anders zijn, hebben die dan ook weer al raakvlakken met u. En dat vind ik ook wel heel mooi om dat dan ook in mensen te ontdekken en om dat in mensen te zien. Dat vind ik. Ofwel ik gelukkig ben. Ja, ik ben gelukkig. Ik denk in de eerste plaats, dat is ook wel iets dat ik geleerd heb, dat je zelf eerst gelukkig moet zijn. Als je zelf niet gelukkig bent, kun je ook geen geluk geven aan andere mensen. Je kunt ook niet lief zijn, je kunt ook niet vriendelijk zijn, je kunt ook niet... Ik denk dat dat een heel belangrijke is. Hè. Eerst gelukkig zijn met jezelf, terwijl ik een pleasende nature heb. Ik ga andere mensen eerst pleasen, voordat ik aan mezelf denk. Maar daar ben ik nu wel heel hard mee bezig, met eerst zelf gelukkig te zijn. En dat je zelf gelukkig bent, dan is dat... straalt dat zijn eigen ook gewoon wel af op andere mensen, denk ik. Maar ik ben wel gelukkig. Ik ben niet gelukkig geweest. Ik ben een hele tijd niet gelukkig geweest. En niet vergeten, je mag ook ongelukkig zijn. Hè? Er is niks verkeerd met ongelukkig te zijn. Je kunt ook gewoon niet heel een dag gelukkig zijn. Of heel de week of heel de maand. Dat kan ook niet. Je mag ook gewoon ongelukkig zijn. Er gebeuren ook dingen die niet leuk zijn. Dat is ook gewoon. Hè? Conflicten met je kinderen. Conflicten met een vriendje overlijdt of whatever, dat is gewoon, ja, dat mag ook. Je mag er ook tijd voor nemen. Hè? Want deze maatschappij moet alles happy en tof en leuk zijn. Je moet heel een tijd gelukkig zijn. Maar dat kan ook niet. Je kunt ook niet altijd gelukkig zijn. En ik denk, als je toelaat om af en toe niet gelukkig te zijn, om verdriet te hebben of whatever, dat geluk, dat je dat dan ook gewoon gaat voelen. Er is keiveel goed, hè? Maar je moet het goed willen zien. Je moet het goed willen zien. En er zijn ook heel veel mensen die alleen maar zo blijven puren. Er zijn 100 dingen die op een dag gebeuren, die allemaal tof zijn. En er zijn er 100 dingen en er zijn er 98 van tof. En er zijn er 2 niet tof van. En je kunt blijven zuiken en medeneuken over die 2 die niet tof zijn. En dan denk ik van, ja. En dat iedereen overkomt dat al wel eens. En dat doe je zelf ook al wel eens. Maar zelf dan die klik, heel snel proberen die klik te maken en zeggen, we doen dat niet meer. Ik zet dat hier opzij. Dat probeer ik wel heel bewust te doen. Om positieve gedachten te hebben. En om te focussen op de fijne en de leuke dingen. Recentelijk is er heel veel gebeurd. En recentelijk is dat voor mij 4-5 jaar geleden. Is dat eigenlijk wat gestart. Mijn papa is gestorven. Iemand die ik heel graag zag is ook gestorven. Bij mij een klik gemaakt. Er is ook de beslissing gekomen van uit elkaar te gaan met de mama van mijn kinderen. Omdat ik eigenlijk ook wel op dat moment, door de dingen die gebeurd waren, besefte van ik ben hier absoluut eigenlijk niet gelukkig. Ik ben niet gelukkig. Ik ben niet wie dat ik ben. Ik ben niet wie dat ik kan zijn. Als dat dan gebeurd is, ben ik al aan mezelf, heel hard aan mezelf beginnen werken.
Ik heb dat met hulp van mijn vrienden gedaan. En ook hulp van professional. Dus mijn papa is gestorven. Ik was daar echt fysiek bij. Dat is in de laatste adem mij uitgeblazen. Dat is geen geluk, hè. Ik heb er nog dagelijks verdriet van, zal ik maar zeggen. Maar ik was wel heel gelukkig dat ik dat heb gedaan. Ik was er wel blij voor dat ik erbij was, op een of andere manier. Er zat iets moois in dat niet mooie. Hè? Oh, niet mooie, puur op wat ik bedoel. Er zat iets moois in heel dat verdriet, zal ik maar zeggen. Ik ben soms ook wel verdrietig voor het engagement dat ik ben aangegaan. Door de mama van mijn kinderen. Om daar dan kinderen mee te maken, weliswaar. En dat ik dat engagement naar die kinderen toe niet heb kunnen waarmaken. Hè? Dat je samen blijft. Maar dan zit het ook weer over dat ideaalbeeld bezig dat ons misschien al is voorbijgelopen. Dat is misschien iets van vroeger. Hè? Moet een mens nog heel zijn leven bij dezelfde partner blijven? Ja, dat is zo wat verdriet. Verdriet, ja. Maar opnieuw, ja, ik denk dat je verdriet moet kunnen toelaten. Hè. Ik bedoel, dat is oké. Iedereen heeft verdriet. Gelijk dat iedereen ongelukkig is. Maar je moet het gewoon even toelaten. En dan denk ik dat je ook niet te lang op de grond mag blijven liggen wenen van ik heb verdriet. Trek te weinig recht. Zit te weinig recht. Richt je rug. En je gaat er terug voor. Door te durven zeggen, door dat te kunnen zeggen. Iets wat ik lang niet heb gekund. Dat durven zeggen. Hoe kwam dat? Dat weet ik niet. Ik weet wel dat dat komt. Maar ja, gewoon dat durven zeggen. Kwetsbaar opstellen op dat moment. Mijn stem moet er helemaal van kwetsbaar worden. Kwetsbaar opstellen, ik denk dat wel belangrijk is. Hè. Ja. Niet gezien te worden, dat maakt mij bang. Ik kom uit een gezin waar er weinig aandacht was voor gezien te worden. Ik moest vooral uw plan trekken. Dingen doen. Heel snel op uw eigen. Ja. Dat maakt mij bang. Ik heb nooit een ontwikkeling gehad in mijn emoties te mogen uiten en heb ik nooit naar mijn emoties geluisterd. En dat is wel iets waar ik heel lang mee heb geworsteld, maar waar ik sinds een jaar of vier echt wel in terreinen waar ik heel hard aan train, om dat dan wel... Dus ik kan eigenlijk enorm verdrietig worden als ik het gevoel krijg dat ik niet herkend word. Als ik het gevoel krijg dat ik niet herkend word. Het heeft niks te maken met kunstenaar te zijn, met dit of dat. Het heeft gewoon te maken met elkaar te praten. Met dingen te zeggen tegen elkaar. Hoe ik mezelf graag zou zien. En dat ik ben. Staat ik al vrij ver van elkaar. Ah, vrij ver. Met momenten staat dat ver van elkaar. Iets dat ik de laatste jaar heb geleerd, en dat is te denken om mijn vriendin. Fysiek zie ik mezelf niet zo graag. Ik vind mij veel te lang, slungelig. En mijn lief heeft mij echt wel leren daar anders naar kijken. Van dat oké is, maar dat is iets dat je natuurlijk meepakt. Ik heb dat meegepakt van puber zijn, dat ik echt graad mager en lang was. Ik werd ook constant aangesproken met lange of smalle. En ja, je weigert dan zo als 16-jarige zo wat schraal in de spiegel zie. Ja, ik zie mijn eigen wel graag eigenlijk. Voor wie dat ik ben en wat ik doe. Ik ben niet perfect, veel ervan. Maar ik doe mijn best. Hè. Je kunt alleen maar je best doen. En je kunt alleen maar buiten je best doen, zorgen dat je beter wordt. En dan moet je er ook weer over durven en kunnen praten. Dat durven zeggen.
Er zijn kantjes om mij die beter kunnen, die bijgeschaafd moeten worden en waar ik heel hard aan werk, waar je dan bewust van wordt als je wat ouder wordt. Dat je dingen herkent, dat je dingen ziet. Ben zeker tevreden van mezelf. Ja, ook omdat je die dingen ziet en dat je er wil iets om veranderen. Ik denk dat het ergste is dat je tevreden van jezelf bent op je 20 jaar en dan voor de rest van je leven tevreden bent. Dat kan niet. De mens evolueert, er zijn dingen die, zijn waarden en normen die veranderen. En waardoor dat je gewoon ook anders gaat in het leven gaan staan en gaan kijken. Status. I don't give a shit wat status. Maar ik merk wel... Nee, eigenlijk niet. Nee. Status interesseert mij eigenlijk totaal niet. Ik vind dat een heel ruim begrip ook, status. Hè. Ik heb dan liever status bij mijn collega's waar ik lesgeef. Ik heb fijne collega's waar ik mee lesgeef. En... dat goed klikt en dat je merkt dat die dingen van je overnemen. De manier waarop dat je visie hebt op onderwijs en dat die dingen van je overnemen, dat vind ik dan... Dat is misschien een status dat ik interessant vind. Of dat is een status waar ik niet mee bezig ben, dat ik herken. Je bent geslaagd in het leven, denk ik wel, ja. Zeker en vast. Kan dat beter? Ja, dat kan altijd beter. Maar tot hiertoe is dat wel oké. Liefde. Liefde is, denk ik, misschien wel het allerbelangrijkste voor mij. En het gekke van heel de zaak is... Het is iets wat ik eigenlijk altijd al wel heb gevoeld en altijd wel heb gezien. Ik zie mijn vrienden ook keigraag. Ik zie mijn kinderen graag, ik zie mijn lief graag, maar ik zie mijn vrienden ook graag. Maar ik zie die ook echt graag. En ik kan dat ook zeggen tegen mijn vrienden. En mijn vrienden zeggen dat ook tegen mij. En dat is eigenlijk zo mooi. En dat is eigenlijk, ja, ik heb veel liefde in mijn leven. Absoluut. Omdat ik zoek die liefde ook wel keihard op. Ik heb heel veel liefde in mijn leven. Ja, ik vind dat heel fijn. Ik vind dat is een van mijn drijfveren, liefde. Ook de liefde voor kunst, liefde voor mensen die van kunst houden, liefde mensen die van muziek houden, dat we dat samen delen. Dat vind ik echt mooi. Liefde is, is gewoon eigenlijk misschien wel het topje van de ijsberg. Hè? Ik geloof absoluut in liefde, 100%. Ik denk dat inderdaad gewoon ook de drijfveer is als mens, om hier op aarde, die paar decennia dat we hier zijn, om dat is het enige waar we eigenlijk achterlopen. Achter liefde. Liefde geven, liefde krijgen. Ik denk dat de essentie is van... Dat is de essentie van het leven. Ik ben een keiharde groepsmens. Ik ben een superharde groepsmens. Ik fungeer het beste in een groep. Ik ben heel graag in groep. Ik kom ook heel graag in groep. En het is heel grappig, we hebben het weekend nog over gehad. Als kunstenaar is het een heel individueel parcours dat je aflegt. Hè. Heel veel alleen in een atelier. Heel veel alleen ontdenken. Heel veel alleen bezig. Buiten dat je er dan mee naar buiten komt, weliswaar. Dus dan die momenten dat ik uit dat isolement kan komen en met mensen samen kan zijn en plezier maken, dat is het beste wat er is. Dat is het leukste wat er is. Daarvoor geef ik ook nog wel graag les, omdat je gewoon met mensen bezig bent en dat er interactie is. Dat is ook een van de leuke dingen om lesgeven. Wat ik heb altijd een enorme liefde gehad voor eten. Dus ik had misschien wel heel graag kok geworden. Ik ben op heel jonge leeftijd mee gaan draaien in een restaurant van familie. Mee gaan draaien. Afwassen, hè. afwassen. En toen heb ik heel snel beseft dat zijn hier uren... dat gewoon niet pakken.
Dat is altijd s'avonds, altijd in het weekend, ik weet niet hoe laat, ik weet niet of. En die stress en die, die rush die er is voor die paar uur. Bam, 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 bam. En hoe dat die mensen dan doen tegen elkaar, had ik al heel snel op jonge leeftijd. Nee, dat gaan we niet doen. Een tip geven aan mijn, mijzelf als 14-jarige. Dat is een goeie. It's a trap. Don't grow up, it's a trap. Ik denk dat er een aantal tips gaan zijn. Maar at the end of the day, misschien ook gewoon niet. Ik denk dat ik het exact hetzelfde zou doen. Exact hetzelfde. Want het is mijn kennis die ik nu heb als een 50-jarige. Een tip geven aan een 14-jarige. Dat wordt toch in de wind geslagen. Je zit daar niet klaar voor. Je hebt dat niet. Nee, ik denk niet dat ik het zou doen. De beste beslissing in mijn leven tot hiertoe is weggaan bij de mama van mijn kinderen. Dat is voor mij de beste beslissing ooit geweest. Ja, niet meer of niet minder. En dat is absoluut niet verwijtend bedoeld. Dat is iets van... Stop is het op. Als het niet meer marcheert, marcheert het niet meer. Het is ondanks dat we keihard alle twee ons best hebben gedaan. Dat staat buiten kijf. Zij hebben er best gedaan. Ik heb mijn best gedaan. Maar dat... Goh. Ik heb eigenlijk een heel positief gevoel bij de wereld. Dat er iets moet gebeuren. Want milieu, dat staat buiten kijf. Maar ik geloof wel in de nieuwe generaties die gaan komen, de kinderen, die zitten daarin. En dat is normaal. En die gaan daar, in de zin van normaal, die gaan er iets gaan aan doen met de problematiek die er is en daar zijn ze mee geboren. Wij zijn niet in die problematiek geboren en we laten dat maar wat passeren. Komt allemaal wel goed, het is allemaal wel, het is wel een ander. Maar het is die volgende generatie die dat wel gaat... rechttrekken. En dat klinkt misschien een beetje flauw en dat klinkt misschien een beetje slecht of van, ik schuif dat af. Nee, eigenlijk feitelijk wil ik zeggen, die generatie, die daar gaan ook politiekers uitkomen en die dan wel gaan zeggen, het moet anders en het is anders. Het is ook anders, het gebeurt ook anders. Er zijn keiveel initiatieven om het beter te maken, om het beter te doen. Is daar snel genoeg? Nee. Akkoord, dat is totaal nog niet rap genoeg en er moet nog veel meer gebeuren. Maar er gebeurt wel heel veel en er zijn wel heel veel initiatieven. En dat is gewoon ook wel goed en de toekomst gaat wel beter worden. Ik ben een positieve mens. Ik heb er wel een hoopvol beeld op. Gaat er nog veel miserie komen? Ik vrees er wel voor, dat wel. Maar dat gaat, at the end of the day gaat dat wel goed komen. Dat is hetgeen waar ik ook wel wil in geloven en moet in geloven, want anders denk ik dat je niet meer wilt wakker worden 's morgens. Dat is alles, dat is gewoon echt alles voor mij. Omdat mijn kunstenaarspraktijk, dat is gewoon mijn ding. Dat ben ik. Ik ben dat altijd, 24 op 24. Ik ben dat niet van 8:30 's morgens als ik in een bureau binnenstap en tegen 3 uur wil ik al uitklokken. Dat is niet. Dat is voor mij mijn leven. Dat is, werk is mijn leven. Dat gaat altijd hand in hand gaan. Mensen die met een pensioen bezig zijn, stof, dat is leuk. Ik kan een pensioen, dat is... Als ik niet meer adem of als ik mijn armen niet meer kan bewegen, dan ga ik op pensioen gaan. Kunst is voor mij alles. Als je gaat kijken hoe dat de mens ontwikkeld is, is de mens eigenlijk pas ontwikkeld als er kunst... Als er kunst in het vizier kwam. Vanaf dat er kunst in het vizier is gekomen bij de Neandertalers, zal ik maar zeggen. Blauwe bessen in de mond, handje tegen de grotwand en spuwen en je gaat een tekening. Jij hebt een speer, ik heb een speer. En moeten die speren kunnen uit elkaar houden. Dan zijn daar tekeningen op beginnen maken. En zo is eigenlijk gewoon wie dat we zijn. Hè? Wie dat we nu zijn. Onze normen en waarden die we nu hebben, die zijn daar begonnen. Bij kunst. En ik vind dat nog altijd. Dat is, ja, dat is,
Daar begint het. Het begint nergens anders niet. Bij kunst.